met mij, ik praat met die. Vertel die mijn verhaal, het liefste in mijn eigen taal. Dat is mijn memmetaal, die het bij mij. Dat stomme huiswerk, altijd weg, het is echt vies te volle. Ik praat in Engels, Frans en Duits, dat krijg ik net in de holle. Ik klap de boeken dicht, nou stoppen. Ik in de stad in lekker shoppen. Maar ben ik in het boeteloon, dan is het een verhaal. Dan praat ik in een vreemde taal. En dat is voor de meesten die er ben je heel gewoon. In Frankrijk is het oui en non, dat klinkt nog wel begrepen. En op vakantie viel ik mij dat echte Franse type. Dus hart zat altijd Friesland boppen, maar ik wil echt in Frankrijk shoppen. Hoi. Ik chat maar hij, dan krabbels mij en ik lees die verhaal.